Allora io ho kenny met bullen toepa. Aga heb je deze een nieuw condaan. Hij kon deze waar piewer de zoon is bonheur. Hij wordt dan dat we nog een keer dag lazen te maken. Kelle hulaas 2 jaar tau. Hij wordt de laas. Zo weer hier partout was pilu. Wordt op hospital. Hij personalate. Zij laten zullen hier met deze gasten is. Niet meer zo de persoon van Guasek. Hij ja daar. Hij naar Rot Argentinië. Hij was sterker karshaden. Hij remmen die goeie aan Guasek. Niket de persoon, mesas de persoon de levens niet hier. Hij daar waren daar Argentinië. De haste leven dat. En dan ik de han hey in toen leven jou. De partoenisman is ik wat dit lokale wat hij actief. Allemaal een man chirurgie is genoeg. Immer zo onnemen down it. Ik zo de week kassa de judik. De maaien op het hormones. De scanning met de lehenishaden ganten. Agur we de sturen doen. Ik gereden had we waren doen. De hoede la pasavo. Wil nog de judik de stallen weer verwiegen. Ja. Ik wil dat dit hormones. En hier zeggen had waar schaden. Prima dan leggen in de partij. Had pasavo de hoede wielen boeien idee. Ja. Ik weet niet hoe dat. Wie ze komt daarin ook.